Die is mooi. Net als een kom her. Hallo. Oh, dit is een Kriesman kan ik Fries. Jij hem dat ook? Dit is een Kriesman kan Fries. Dat zie je ze toch wel goed. Als je de Kriesman kan meer. Zonder niet vergeten waar de zaken zijn. Ik zeg maar. Duits lijkt? Fries. Fries. Ja, dat ja. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Wij binnen in Ljouwert. En we zullen even naar de blokjes sporten, want er is een Christmerker. Dus als je wat ze er al even leuks gaan en wat er te doen is. En nou, misschien daarna nog Ljouwert even gezien. Ik ben wel heel benieuwd wat de boekhandel hier is. Want wij willen wel graag het boek van Gezicht van Friesland even scoren. Die is uitkaart en daar staat de meeste van je bent steen ik erin. Dus nou, ik hoop dat er een boekhandel hier is dat we dat aan even opstruinen kunnen. Maar eerst dus even naar de Christmerken in het Blokhuis Poorten. De Blokhuis Poorten. Oh, zaken weer een kraslot krijgt. Kraslotje. Wat is nou? Ja, nou daar waren ze waar we zitten. Ik denk dat was net stroekluw die... Nou ja, dat ik shirt gebeuren. Hey. Maak kans op een jaar lang gratis theater of een van de vele andere prijzen. Oeh. Wacht, je. Ja, maar even naar je sleutelman. Maar niet verrassen. Hoi. Hoi, dit roze bonnetje ook. Ja, die had ik hier. Net Dat opgeruimd. is niet. Dat is het waar. Oh, die moest toe hè? Mooi draaien, mooi jongens. En al je crèmes. Er zit wat onder. Dit is mooi alweer, Hilda. Oh, wat leuke kjesjes hier. Shit. Oeh, die ben mooi. Welke? Ik vind alle heel mooi. Die? Ik vind deze kleur niet zo mooi. Mooi. Die is mooi. Ja. Wauw. Net als een kom her. Hallo. Dit ze. Dit is mooi. Mooi stietjes. Kom je? Hey, wacht. Ja, die hebben we nog wel. Die is genoeg. Oh, wat mooi. Zal je popjes zien? Oh, Oh, je popjes, ja. Mooi. Zo, de Kriesman, hé. Oh, dit is een Kriesman kan ik Fries. Jij hem dat ook? Dit is een Kriesman kan Fries. Dat zie je ze toch wel goed. Als je de Kriesman kan meer. Nou, hoe is het mogelijk? Je bent even toch. Nee, zaken wel. Met mij? Nou, dan moet ze even op. Ja, dat is wel mooi hier. Hè. Of het met moet ze op haar. Nee, Hilda vindt het een beetje spannend. Denk ik. Dat vind ik nog een beetje spannend. Zo, klein. Is het Kriesman een handje? Ja. Hoffelijke dagen. Ja, dankjewel. Dank u wel. Dag Famke. Ja, goeie. Hoi. Dag. High five. Oh, wat man. En maakt het ding net van Was er een knie op, denk ik. Ja. Ja, zo gaat eromheen. Ja, ik zei dat. Die ene doet het net. Dit is ik. Krijg eens in Kranken of in Kroatië. In Kroatië, ik zou het niet. Oh, kan gebeuren. Zwieren hollen. En wie doet het mooi, hè? Ja, doet er het? Oh, lekkere warme zaken, hé. Maar ze zwielen. Fokke dikke. Ik ken Lekker. het vier. Heerlijk. Oh, wist je wel dat ik een keer zoiets mag gaan met haar zitten? Oh ja. Zaken. Zoiets had met me een keer maken, maar haar zitten. Echt? Ja, echt. Tilt een keer. Oh, dikke jump. Hij tilt een keer. Hartstikke flat. Oh, die mooie glitterklein, hé. Ja, Christklein. Ja, lekker warm hier. Heerlijk. Oh, dat zijn al je eerbellen, hé. Al je eerbeltjes. Ja, Die zijn mooi.
ijskoos. Ja, lekker. Ja. Maar het is nog gatjes, die hast nog net. Kun je wel haast. Hey. Waar is je nou? Hier mooi zitten? Als je op het paard wilt, kan het. Nou, dan maak ik ook het hier de zaken. Hierachter zit ik niet. Oh. Oh, of derde? Daar zit ik hier. Maar dat kan ook op hier. Kom op, joh. Kom op, joh. Ja, wat hè? Mag ik helpen? Dat liet ik net. Oké. Oeh, dit is leuk hier dan. Dit is mooi hier dan. Er waren ze roetjes draaien, hé. Blad? Oh, net een rakkoekje. Joe. Hildo. Elke dag maar kijken naar Vuitje. Dit is mooi. Ja, ik had die mofkes, hè. Krijg samen de moffen hoor, hoor. Net een goede kleur had hij. Ja, hij had een witte outfit. Misschien dit was zijn sleep outfit, hè. Ja. Nou, hier nog even los en de Silma's en de ster nog even in, hè. Ja. Oh, wat schattig. Oh, die wil leer. Hier, een mooi kriestpakje aan, hè. Je heel snel. Maar doe maar. Ik ga naar de boekenwinkel. Heb je zien dat het boeken, dat is met mij voor op een fotokamer is. Wist dat nog? Gezicht van Friesland. Ja. Zo zien dat ze dat boek echt verkeerd heb je. Maar stel maar eens even zien als het al een etalage is, maar al je boeken. Goeie. Is dat je vlieg? Ja, shit, schat. Nou, even ziekje, hè? Oh, shit. Hij had hem. Wat een boek, joh. Vet groot. Chip en hash over. Soms moet je vergeten waar de zaken zijn. Misschien wel ergens in het eigen. Nee, ik zeg me. Ik zeg me. Ja, echt? Ja. Het houdt me samen voorbij hier. Ik zeg. Oh. Dan weer het. Daar is ze. Ik trek een leek niet helemaal op mij. Chits van der Walboers, maar daar ben ik. Nou, cool. Neem me bij mij. Tuus maar even lezen, hè? Weet ik wel wat ik zijn ongeveer nog. Ja, wist dat nog? Ja, dat weet ik nog. Mooi. Yes. Een engel. Oh ja, super. Oh, die speeltje. Oh, hij het speeltje. Wat gezellig. Denk er weer uit, maar die shit. Mooie jurk, man. Nou, dankjewel. Ja, mooi hè? Ja, dan kan je boven het vuur houden of je kan hem opeten. Oeh, dank je. Duits vlees? Fries. Fries, Fanta. ja, dat Ja. kan ik ook wel. Ja, zeker. Ja. Je zaak, kun je daar een beetje boven. Oh, dit is leuk. Het ziet helemaal Zakken. Mem. Kom eens, schat. Kijk eens, kinderen, kom maar. Die kan je dan boven het vuur houden. Dat is een nieuwe pak of... Ja, mij wel, ja. Tja. Zijn we daar? Oké. En dan mag ze hem erboven houden. Een beetje erboven, net een iemand erboven. Maar je smek opeten. Ja, je moet hem... Eet maar lekker op, schat. Eet maar lekker op. De spekjes. Oh, lekker jongen. Nee, ik doe niet eens. Maar je steekt wel op eten, hè? Met gewoon spekjes. Dan kan die van die nog maar wat naar onder. Ik ben op jongen, ik ga ervoor. Dit is leuk. Hallo. Lena en Lorena op de foto? High five? Nee? Beetje spannend, hè? Is grut, hè? Toch wel een beetje spannend. Wel heel leuk, hè? Heeft u lekker spekjes kregen? Marshmallows. Heel laat op het was, hoe vond het ik? Oh, lekker lekker. Ja. Nom, nom, nom. Wat een feest. Nou jongens, we hadden een schitterende dag hier in Ljouwt. We zijn naar de Kriesmarkt geweest. En in de Moernen. En we hadden een boek gekocht van Mem. Is die Mem erin? Ja, hè? Hebben ze nog oliebal een keertje? En daarna lekker naar huis. Dat is een beetje wurg, hè? Ja, een beetje wurg. Wat zei ze dan? Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauw toen kom mee. En via het net. De chillen te downloaden voor die tablet of telefoon.
on naar het Tjitslag.